number. Lot 71 in the ring, dames en heren, kijk je mooi. Lot 71, kijk al mooi daar. Zij is een drachtige stoetdooi, zij is een fullback. Zij is drachtig met de tweeling, certified. Have a look. Drachtig gecertificeerd met tweeling. Here we go. What do you say? En blijkbaar bij nou, dames en heren, wat jullie know. 5,000 now. 5,000 ranking per bed, ranking meer wat jullie meer 5,000 eigenlijk meer wat jullie know. 5 now. Ik heb een bring 5,000 per week now. 5,000 bring 5 per week now, bring 5,000 per week now, bring 5 per week now. 5,000 per week op de kamer, 5,000 dames en heren, number 5. At 5,000 gentlemen, all you through and done. One bid, one buy. For 5,000 hammer is up, all done. 5,000, number 5, number 5. Right, dames en heren, hier komt hij nou. Lot nummer 72, 72 in die ring.